Welkom, Waterman mensen. Het is de maand van augustus. We gaan even kijken. Wat komt op in augustus? Ga even kijken. Oké, dames en heren. August is een zeer positieve maand. Oké? Waterman mensen. Oké. Sommige van jullie Waterman mensen komen over some sort of a problematic situatie met een Ramley of boodschappenman. Oké. De twee eerste week is de week van de Leo season. De lezing voor de Leo season is al upload. Als je klaar bent met deze lezing, ga even kijken. Leo season is van juli 22 tot en met augustus. Daar kan je wel zeker weten wat te verwachten in die weken. Die 4 weken, oké? Dan als we gaan naar de derde week, de week van de 22 augustus, is de week van de maag. Jullie zijn waterman, dus de 2 eerste week is positief voor jullie. Jullie kunnen alles wat je wil in de 2 eerste week gaan doen, oké? Oké, we gaan even kijken. We zien de energie van een ram, een Leo en een kreefman. Een ram, een Leo en een kreefman. Jullie waterman mensen gaat overkomen wat de ram, Leo en een kreefman heeft gedaan. Je wordt victoriously successful over deze ram, Leo of deze 3 mannen. Is een ram, een Leo en een kreef. Je overkomt whatever deze 3 mannen heb je ingebracht. Je stapt daarover, oké? In de tweede huis van geld. Ik zie dat sommige van jullie moeten wel je kindmoeder geld geven, oké? Daar kunnen soms soort van problemen met je kindmoeder en je moet even de kind nemen of financially steun de kind en zijn moeder, toen de kindmoeder voelt ze beter. In de derde huis, mensen is nou van op de hoogte over een kreef en een tweeling, een kreef en een weverly emotie. Dus sommige van jullie misschien is getrouwd met een kreef of een tweeling. Er is heel veel emotie, oké? Heel veel emotie. Wees voorzichtig. Als we bekijken de huis van de kreef. Een kreef gaat in de gevangenis. Een kreef wordt opgepakt en gaat in de gevangenis. Dat is iets wat een kreef is een kennis of een familielid van jullie. Iemand van jullie, een familielid, gaat in de gevangenis. Oké? Dus als het gebeurt, niet vergeten, je hebt het hier gehoord. Er is heel veel emotie. Voor sommige van jullie, dat is in een relatie met een tweelingman. Een tweelingman is zeer emotional, omdat de tweelingman is nou achtergekomen iets wat de kreef heeft gedaan. Dus als je hebt, een tweelingman is nou zo emotional om achter te komen wat een kreef heeft gedaan. Dus, waterman mensen, wees voorzichtig. Omdat als deze tweelingman is een kennis van jou en zo. Deze tweelingman is nou op zoek. Want deze tweelingman is zeer emotional. Je ziet 2 energie van emotie, 8 van bochel. Maar dat emotie komt tot een eind. Ik zie dat sommige van jullie waterman gaat deze kreefman helpen. Want een kreef gaat in de gevangenis. Als we zien de situatie met de Leo. Mensen is nou van op de hoogte dat een jong Leo dame is alleen voor de geld. Deze jong Leo dame is a little bit mentally off. Oké, malato, kijk, disturbed. This is a young Leo vrouw, is een young Leo buitenlanders vrouw. En deze vrouw wil alleen geld. En het maakt niet uit, deze vrouw wil de mogelijkheid kan zoeken om geld. Mensen gaan nou echt achterkomen dat deze Leo werkt vroeger in een seksclub. Sommige van jullie was niet van op de hoogte. Nou krijg je echt letterlijke informatie dat deze Leo werkt nou in een seksclub of vroeger werkt in een seksclub, want het komt best wel uit, oké? Dus voor sommige van jullie is deze persoon have
best wel geconnect met je. Je was niet van op de hoogte. Je dacht dat het was de liefde van je leven. Je komt achter dat deze persoon is gewoon een seksworker. Oké? Mensen nou komen achter omdat sommige van jullie aan het liggen en bedrikken over deze persoon werkzaamheid. En mensen gaan nou achterkomen dat deze young Leo werkt gewoon in een seksclub. Dus waterman, je geheim komt uit. Especially als je bent een man. Als je bent een man en je houdt van prostitute. Mensen nou recognize hoe je deze young Leo ontmoette. Het was in een seksclub. Okay? Is een man dat houdt van een seksclub. Viezerik. Ja. Ja, we gaan even verder. Dus mensen nou recognize iets. Dat deze meisje woont in een seksclub. Oké? Dus mensen gaan nou achterkomen dat deze man maakt misbruik van een andere vrouw. Kopie een andere vrouw informatie en gaf het naar deze jonge dame dat werkt in een seksclub of vroeger werkt in een seksclub. En eind is hier, er is heel veel emotie, mensen is nou van op de hoogte, mensen komen achter wat is gebeurd, mensen is nou achtergekomen dat een Ramley of Boldschot person is iemand dat werkt in een seksclub. Dus jullie, waterman, is zoiets als je ligt en je bedrikken hierover. En nou, mensen recognize dat je bent a little bit off. Precies zoiets als de meisje. Oké? Is nou, mensen nou hebben zo een... die zit je van, de hoek van zijn oog om te kijken. Ja, wat voor viezerik ben je? Zo, ik weet het niet. Ik ga het even verder. Nou, we gaan naar de huis van de Leo. Dat is een Leo-man hier. En dit is de kaart van een Leo-man. Vindt dat sommige van jullie waterman zijn de liefde van zijn leven. Nou, in de Engelse krijg ik dat het was same sex. Maar dan komt de dame in de waterman uit en mensen recognize dat het heeft mee te maken met een jonge dame. Jullie jonge dame, dat is een Leo-man. Dat is helemaal gek voor jou. Dit is echt een Leo-man, is een man. Hij is 50 jaar ouder. En hij vindt dat jij bent zijn twin flame. Deze man heeft geld. Er is geen vragen. Je ziet er geld, je ziet een huis. En hij wil met je trouwen. Dus is zoiets als deze Leo-person is... zij is nou in problemen, want ze draait haar rug naar deze man, maar deze man houdt van haar, want deze man denkt, ja, jij bent mijn tweelingvlam. Als we gaan even kijken in de huis van de boodschatter, de 9 huis, een boodschatterman heeft zoveel anger, een boodschatterman heeft hunger, boosheid towards jullie waterman mensen. Dus ik weet niet wie als deze man is, je vader, je broer of je zoon of whoever, maar daar is een oude boodschatterman. Hij krijgt soms soort van brik van jullie. Hij is zo boos, hij wil echt geen communicatie, geen communicatie met u hebben. Whatever is de reden, is een oude man. Want deze oude man, het is zoiets als jullie wil richting deze boodschapperman om even te vragen voor geld. Maar ja, deze man is zo boos. Deze man, hij heeft geld, maar hij gaat zeggen nee, hij heeft geen geld, oké? Dus ik zie dat, ja, het is een situatie, het is like twee broers. De boodschatter heeft geld, maar de boodschatter ga je geen geld lenen of zo. Voor wat voor reden het is, de boodschap is zoiets als nee, ik heb geen geld. Sommige van jullie wil richting een oude visschreef of scorpion vrouw. Deze vrouw woont in some soort of
Ja, apartmentgebouw. Dus het is zoiets, sommige van jullie hebben een vrouw. Het is een kreefvrouw. Viskreef of scorpion. Laat ons weten over deze. Maar het is zoiets als je werkt met deze persoon of je woont in hetzelfde apartmentcomplex als deze persoon. En je hebt een relatie met deze persoon. En het is zoiets als een jonge waterman meisje wil de vrouw even vertellen. Niet doen. Vertel ons, wie is deze vrouw? Omdat er is een oude man. Wie is deze vrouw? Ja, hij is op zoek naar geld. Ik heb het gezegd toch? There is a fish crave of scorpion. Er is een kindmoeder. Er is iemand heeft een kind met deze vrouw. Fish crave of scorpion. De vrouw woont in een apartment complex. Waterman is al onverwacht geld en baby. Oké? Is zoiets als sommige van jullie man wil richting deze visgrave of scorpion vrouw. Het is een vrouw van either op je werk of een vrouw dat werkt met jou maar jij bent op zoek naar een nieuw start, een financial new start. Je gaat richting deze vrouw. Maar daar is een jong waterman dame dat gaat deze vrouw vertellen, nee, moet je niks met deze man hebben. Dus ja, je ziet, dames en heren, als je gaat slapen overal met verschillende mensen, je slaapt met kinderen, kinderen hebben je geheim, kinderen weten wie je bent. Dus er is een oude visgrave of scorpion vrouw dat jullie wil richting deze vrouw gaan, omdat jullie zijn op zoek naar some sort of a new financial start. En deze jonge dame wil naar de vrouw even vertellen, nee, hij is alleen op zoek naar geld. Oké? Dus ja, het is echt een rare dingen. Oké? Het is zo raar. Dat, ja, maar jullie moeten weten. Dan we komen naar de huis van de waterman. En een jong vrouw wordt opgepakt voor diefstal. En een abrupt moment voor deze jong waterman vrouw, omdat ze wordt echt opgepakt voor diefstal. Oké? En deze jong waterman vrouw was verliefd op sommige van jullie. Dus is een jong waterman vrouw dat is verliefd. Maar de vraag is dat zij hebben sexually transmitted disease. En jullie alle drie hebben. Dus mensen gaan nou recognize dat deze jong waterman vrouw had ook met de vader as well as met de zoon geslapen. Ja, meisje, kom op nou. Dus er is een jong waterman vrouw dat mensen, omdat daar is iets dat komt uit, dat deze drie mensen hebben een ziekte. Deze jong drie mensen hebben een ziekte. A sexually transmitted disease. Een STD. Oké? En mensen gaan nou even vragen, hoe kan deze drie mensen, en mensen gaan nou achterkomen dat de meisje slaapt met de man en met de zon. Sure. Oké, dus dat komt uit, dames en heren. Nou, ik hoop dat is geen van jullie dat luistert. Maar je hoort wel, het is een waterman person. Want deze waterman person was verliefd op de vader en de zoon. Want daar is nou dat de drie mensen hebben, de drie mensen hebben een ziekte, een sexually transmitted ziekte. En mensen gaan nou recognize dat die drie mensen hadden met elkaar geslapen. Want ik kan niet anders, dames en heren. Die meisje heeft met die vader en die zoon geslapen. Dus ja, dat komt uit en het komt uit in de derde week van augustus.
Dus ik zie dat sommige van jullie gaat de visperson even terugbetalen. De geld is zoals een visperson. Je hebt geld van een visperson gevraagd of geleend. En deze persoon gaat best wel de geld even terugbetalen. Dus ik zie dat best wel opkomen. De persoon gaat echt de geld even terugbetalen. Dus dat wordt goed. Dus dames en heren, het is een positieve maand van jullie. Je intuition wordt geholpen. Je spirituality wordt geholpen. Sommige van jullie misschien gaat springen van de derde dimensie naar de vierde. Daar balance je de materialistic world en de geestelijke world. Daar kom je met meer rust, omdat jullie zijn luchtmensen, oké? Het is best wel een positieve maand voor jullie. Dus wees voorzichtig. Ik zal jullie adviseren om te gaan kijken de lezing van de Leo season. Zoek de Leo season WATERMAN. Daarin heb je dat break vanaf de 22 juli tot 22 augustus. Dan weet je wat gebeurt in de eerste 3 weken, oké? Dus luister naar deze lezing en dan ga luisteren naar de andere, omdat dan krijg je veel meer informatie. Oké, namaste.